paar jaar geleden heb ik een uitkering gekregen en heb ik in een reïntegratietraject gezeten. Daarbij kreeg ik vrijstelling voor onbepaalde tijd. Nu is die binnenkort afgelopen en zal ik weer aan het werk moeten. Maar in die tussentijd dat ik geen werk hoefde te aanvaarden, ben ik toch in de tussentijd wat gaan doen. Ben ik naar de Heksenketel gegaan, het moedercentrum in Heerlen. En ben ik vrijwilligerswerk eigenlijk gaan doen om toch wat om handen te hebben. En dat heeft me toch zo goed bevallen en ik ben daar zo in gegroeid dat ik heb gezien waar mijn kwaliteiten liggen. Het is alleen maar nu jammer dat ik nou ander werk dan moet gaan aanvaarden. Het geeft wel toch wel een beetje druk omdat ik niet weet wat het vervolg zal zijn of in wat voor reïntegratiegroep dat ik nou weer terecht zal komen. Ik hoop alleen maar dat het me goed zal bevallen. Het liefste diep in mijn hart zou ik natuurlijk willen dat ik in de Heksenketel kon blijven. Omdat voor mij, en maar ook voor de instelling zelf, als je eenmaal je plek hebt gevonden, dan is dat fijn. En nu komt het onbekende, kom je weer tegemoet. Ik heb een vrijwilligersbaantje in de kledingwinkel, maar daar krijg ik mijn rekeningen niet mee betaald. Mijn dochter is 18 geworden, hebben ze me de uitkering gekort en nu krijgt mijn dochter ook een present van een waaijong, maar daar gaat ze het ook niet mee. Dus we komen alle twee eigenlijk in de knoei te zitten. Mijn dochter krijgt de rekeningen niet betaald, ik krijg dan mijn rekeningen niet meer betaald. Het kind is verplicht om uit huis te gaan wonen met 18, omdat ze dan beter met de schulden kan omgaan. Ik krijg mijn slaapkamer niet gedaan. Ik slaap al bijna 12 jaar op de bank. Dus een bed, slaapkamer past er ook niet bij. Mijn tuin krijg ik niet gedaan. Mensen oordelen heel vlug, maar ze weten niet hoe de situatie in elkaar zit. Je gaat je toch een beetje terugtrekken, want je voelt je toch onzeker. Je voelt je geen mens, omdat er eigenlijk helemaal geen begrip voor is. Ik ben sinds 2007 werkzaam in moedercentrum de Heksenketel als algemene ondersteuner. Ik zit in de bijstand. Ik ben er ook wel eens uit geweest door middel van wat baantjes. Helaas er toch weer ingekomen in de bijstand. En helaas zeg ik erbij omdat ik toch liever gewoon in een reguliere baan terecht zou willen komen. Vanwege mijn gezondheid gaat het helaas niet. Ik heb zware artritis, waardoor ik ook in het WSW-verband zit. En hopelijk via die indicatie dat ik dan toch wel weer een leuke baan zal krijgen, betaald werk. Ik heb de universiteit afgestudeerd in mijn geboorteland. De eerste jaar ben ik hier voor een burgeringcursus gegaan. Het was verplicht, heb ik na mijn eerste jaar dat goed afgerond met het niveau die gewenst was om op de arbeidsmarkt sociaal te kunnen functioneren. Mijn tweede jaar hier in Nederland ben ik naar een toelichtingjaar traject gegaan om verder te kunnen Nederlandse taal niveau verbeteren. En heb ik daarbij als vakjes nog Engelse taal en computervaardigheden gestudeerd. En dat heb ik ook goed afgerond en mijn staatsexamen 2, de programma tweede niveau, gaat naar mijn tweede jaar in Nederland. Ik probeer uit te oefenen mijn kennisvaardigheden qua boekhouding van vroeger. En neem ik deel aan een maatjesproject om de mensen te kunnen helpen met hun budget goed beheren. En er zijn mensen die veel problemen hebben, die ook in sociale uitkering zitten of in arbeid ongeschikt zijn en die hebben heel veel schulden. Ja, ik blijf optimistisch denken.
Anders zal me nooit lukken. En ik moet toch doorgaan. Het fulltime werken, dat zal waarschijnlijk niet meer mogelijk zijn, niet meer haalbaar zijn in combinatie met mijn ziektebeeld en de kinderen thuis. Verder ben ik er ook over na aan denken om eventueel toch een opleiding te doen, erbij te doen. Om toch wat specifieker erachter te komen welke richting ik nu eigenlijk uit wil. Ik hoop dat ze me een of andere cursus gaan aanbieden of werkervaring naar hetgeen waar ze me willen plaatsen. Want het zou toch zo jammer zijn als ze me zomaar de diepe ingooien ergens van daar is werk, begin maar. En je kunt het misschien niet aan of het is te veel. En dan moet je dan weer ziek melden of je ziet het heel donker in. En dan ben je weer terug bij af. Terwijl nu zit ik goed in mijn vel en nu weet ik wat mijn kwaliteiten zijn. Ik hoop dat ze daar allemaal rekening mee zullen houden. Iedereen heeft zijn rugzakje wel, met name hier in het moedercentrum. Maar ik vind het toch belangrijk om positief in het leven te staan en ook optimistisch de toekomst in te kunnen kijken. En ja, dat maakt toch het ook wat makkelijker voor jezelf, vind ik, om op die manier in het leven te staan. Mm-hmm.